Ja, het zijn er superveel. Zo, dat zijn er superveel. Waarom? Daarom? Zodat we goed kunnen kijken. Daarom? Ja, niet. Meestal die staan er veel. Hoeveel keer heb jij niet? Ja, ik ben dat ook op Sirius. Sorry. Dat is goed. Meestal ga je dat ook op Sirius. Op jouw YouTube kanaal zetten. Ja, dat ga ik er ook op zetten. Nee, meestal niet op YouTube. Maar dat is voor op het blog, hè. Ja, meer dan zit je met je bovenlijf bloot op YouTube. Sexy. In het zwembad zie je toch ook gewoon in het zwembad. Dan heb je nog minder aan. Is dat ook filmen, jongen? Klopt het? Klopt het nog gewoon? Nee, klopt niet meer. Oei, nee. Amir, leef je nog? Gelukkig. Dat kan zijn. Ze gaan me toch niet opzeggen? Nee. Daarvoor ben je net een beetje te groot. Het is weer, hij is weer aan het ademen. Het is niet oké, zeg. Ik weet niet wat dat er mankeert. Maar dat toestel wordt nog niet. Oei, Amir, gaat het? Is maar om zeker te zijn, hè. David, zet je neer. Dus je ziet, als verpleegster moeten ook